Je kennen voor de bouwvak weer veilig met de fiets oer het Koekoekspaad tussen Huddegriep en Veenwasterwal. De onlis van een betonpaad in het Boetefield is 10 uur aanzet. Je moet ook net lang wachten, want uiteindelijk als het gevaar oplevert, dan moet je wel snel handelen. En in dit geval heb ik gezegd van nou, dat is een puntpaad worden wat eigenlijk net begaanbaar is. Dus daarom hebben we het bjorn erbij zet en uitzetten als het ware. Dat je de meeste wel zo goed als zo mogelijk waarschuwen. En door snel te handelen zeg maar, om er beton op te krijgen, nou ja, dan hebben we het eigenlijk, nou dat is echt gelukt zeg maar. Dus dan hebben we het eigenlijk mooi voor de vakantietijd wel een mooi paard te leven. Aan het begin van dit jaar leidt het paad er nog zo bij. Intussen wordt er dus beton stwatten en leidt het er zo hinnen. Dat beton moet nog een skofje uithutje en dan kan Elsnien er in kwatten weer hoe hinnen fietsen. De aannemer had voor een dreks, doet zij het project Tawies kregen hebben, het beton besteld. En dat wie, uiteindelijk mij het erg op de prijzen, een goede kar. Dat is natuurlijk wel riskant, hè? Want we zeggen dat op dit moment in de bouwen en in de wegenbouw de tallevering van materiaal sowieso al een probleem is als het gaat om tijd, hè? Lange leeftijden erop. Maar ook dikke prijzen. Hè? Beton is volle duurder geworden dan dat het vleend hier om deze tijd wie. En ja, daar hebben we als gemeente zelf ook last van. Maar goed, hebben we in de raming van het project ook rekening mee houden. En ja, de omsteding past er binnen het budget wat de gemeente hier daarvoor beschikbaar stelt. Die krijgt eigenlijk maar het koe. Het vernaaien van het Koekoekspaad in het Boetefield kost het in totaal €150.000.